Sjug eens aan. Daar hebben we de stok. Uit jongetje 40 is hij juist erbij gegooid. En hij is juwd in jongetje 70 waar we omkwam. Hartelijk welkom alweer, meesken die met dit twijfelachtige waar ik hierheen kwam binnen. Meesken thuis die het voor de buis zitten. Alweer hartelijk welkom. Mijn naam is Jelmer Brouwer. En ik ben Aline Stelma. Joet nemen Jelmer en ik je mij door het sportieve Aten Nijwianne. Achter u zoggen je maar een paar sporten steen die er in Aten Nijwianne beoefenen worden. Hier zoggen de tennis. Aten Nijwianne heeft een eigen tennisvereniging. Daarnaast hebben we Udiras. Dat is een omnisportvereniging waar korfbal, voetbal, volleybal en gymnastiek onder valt. Maar nu ook nog even aan die vragen, Jelmer. Wat is er voor mooi pakje aan? Ja, Alinde, dit pakje, dat is het eerste trainingspak van Udiras. En dat komt uit jongetje 74. Zo kwam de meesten dus vroeger al het veld op. Nou, dat ziet er prachtig uit, ja. En dan wil ik nog even aan die vragen. Wist er wat Udiras betekent? Ons dorp is rijk aan sport. Hartstikke mooi. Ons dorp is rijk aan sport. Maar hoe zou dat vroeger wezen? Dat moeten we eigenlijk even naar Jelmer en Simon vragen. Jelmer, bist er vier? Ja. Ik krijg daarvoor stong. Ik heb deze man al wat jeuzel in. Maar ik ben eigenlijk wel benieuwd waar ze hoe aan het praten zijn. Wat voor sporten beoefen je hem vroeger bij Udiras? Hoe weer dat? Nou, wij dienen aan voetbal. En we zitten hier met z'n vijven. En wij hebben vroeger altijd in het eerste voetballen. En we zitten wat te praten hoe het vroeger weer en hoe het nou is. Tje? En hoe weer het eigenlijk vroeger? Ieder een prutte verloren ten opzichte van vroeger? Of hoe is dat eigenlijk? Nou ja, wat het voetbal betreft is er op zich net zo volle verloren. Maar de ranenverschijnselen zijn natuurlijk wel verloren. We zitten nu in de zogenaamde kantine. Die hingen we vroeger net. We vroeger altijd in de klaaitbox. Dan zie je het biertje, dat drinken eventueel naar de wedstrijd en hier wel een keer een feestje. Maar voor de rest weer dat er net bij. Het puntensysteem wie ik oors, wie vroeger 2 punten in plaats van 3 punten. Dat is een overwinning. En die hier al wat, die overwinningen. Alleen we bij nooit kampioen worden. Na competitie weer er net. Ja, er zijn er meer van dingen die verloren zijn. Sponsoring weer er net. We moesten zelf weer trainingsballen soms keepje. De kosten van €1 kocht iedere speler kocht een trainingsbal. En zij gaan we trainen. Dus we moesten achter het tijd komen, jammer. Wat ik nog weet, heel lang geleden, toen ben we van de FVB, ben we in de KNVB te landen kwam. En toen moesten we heel veel voort. En toen moesten we dus bijvoorbeeld de eerste wedstrijd, weet ik nog, moesten we naar Lauwerta helemaal. Dat weer een heel landje, in MKV. En er weer de ellende weer, dat er een spoorlijn vlak bij het veld rond. En er weer een stukje wat spelers, de keeper onder andere, die zeggen nogal vaak naar die trein. En dan weer er weer een trein en dan weer er weer een trein. We hebben toen maar 6-0 verlengd, geloof ik. Dat was de eerste wedstrijd in KNVB. Maar later thuis, toen hebben we van MKV hebben we gewonnen. Dus wij weten nog wel waarom dat aan laai. Goed. Geven we verder. Alinde, waar bist u? Ja, Jelmer, moest het werk je bent. Je gaat het gebeuren. Een live wedstrijd van Udiras Chin. Udiras in de Trijenhoek uit de Kettelijk. Dit is een derby. En dat is juist het wel. Het gaat altijd om altijd, en zeker in een derby. Maar Udiras die moet, is de score al. Zeg eens aan, prima. Udiras die kan namelijk 3 weken kampioen worden. Maar 3 weken die staat mij onderaan. Maar zoals het altijd zijn, de onderste die kan makkelijk van de bovenste winnen. En zeker bij korfbal. Ja, maar verslag jou, wat met die mansjes hier toch te schreeuwen? Ja, die mensen die zitten binnen altijd bij Udiras. En ze soms wel een beetje dom praat. Maar geef maar even naar daar eventueel om te hebben wat er al is. Ja, ik zal eens even jaren. Man, ik kom er even tussenin. En wat brengt Jim je? Wat brengt Jim je bij de korfbalwedstrijd? Udiras in de driehoek. Ja, nou, we zitten hier iedere week zitten we hier, hè, om dit te zien van uw team, hè. Uw team, moest je dat weer een doelpunt, moest je. En wat vind je zo van de wedstrijd? Hoe gaat het hier? Ja, het gaat hartstikke goed. En trouwens, we maken het in de Trijenhoek en het is eigenlijk Green Shippen. Dus we moeten winnen. Ja. En het is wel heel mooi, hè, dat korfbal zo gemengd, hè? Heeft dat verder nog wat bij het eind? Ja, dat is juist. Dat zijn inderdaad jongens en famkes die tezamen spelen. En dat gemengde, dat gaat natuurlijk net alleen maar verder in het spel, maar dat gaat dan straks ook verder in de kleedkamer, hè? Bedoel je dan dat gemengd douchen misschien? Ik ben bang voor dat we inderdaad gemengd douchen bij het. Oké. En Adam, heeft verder nog wat? Hoe de wedstrijd? Nou, de wedstrijd, ja, wij staan nog bijna voor. We staan
Hier, de dikke straf. Oh. Ja, we hebben heel... Wat gaat er nou gebeuren? Nou, strafworp. Yes, jee! Ja, we staan nou dus voor, want we hebben 3 wedstrijden met z'n allen 3 winnen en dan zijn we kampioen. Hartstikke mooi. Het gaat dus heel best met Udiras en de korfbal. Verslag jou, hoeveel zit het nou uiteindelijk? Het is, krek is het 8 worden. En nou ja, als ze het maar horen kennen. Want ze willen natuurlijk beslist kampioen worden, want ze willen... Ja, sure. En wat er nou gaat gebeuren, ik dacht al, die letters, wat beschut dat toch? Wat hebben we hier nou weer dan? Nou, moesten we even zien wat er al gebeurt. Korfbal, oké. Hartstikke prachtig mooi. En net alleen oké, meer dan super oké. En zeker bij Udiras. Heel goed. Jelmer, dus dit strikken we bij. Ja, zeker. We gaan weer op zoek naar een nieuwe sport. Sintje krijgt een kampioenschap. Nou, we hebben nog een andere sport in Nederland, is zaalvoetballen. En zaalvoetballen voelt zo 12 juist de kampioen worden. Dus we hebben een kampioen erbij. Nou gaan wij op zoek naar de tennis. Want die verwacht ik eigenlijk ik. Sure, daar komen ze al aan. Goed. Hoe ligt het hier? Ja, best. Wij zijn eigenlijk op zoek naar een mooi plakje voor de tennis. Weer maar spelen. En is er wel plakje naar Jan om te tennissen? Nou, wij gaan altijd naar Gedikta te tennissen. Maar wij willen zo graag in dit mooie dorp een eigen tennisbaan. Een gezellige tennisbaan. Helemaal een eigen vereniging. En dat lijkt het dus erg leuk. Meesten kennen dan hier in het dorp. Kennen ze competities spelen of gewoon recreatief spelen. En het lijkt dus nog veel mooier van het dorp als er tennisles doen wordt. Zo kunnen eventueel talenten ik de kans krijgen om te litten wat zij kennen. Dus laten we de handen in hier slaan. En dit is dus het begin van de tenniscomplexen die hier in Avianen komen. En ja, in Joontje Zondag is dat dus al jaar begonnen. Ze zijn begonnen met plannen te maken voor tennisvelden en orenvelden. En in Joontje 84 ben uiteindelijk de velden er kwam. En ja, we kennen toch zeggen dat ze nog steeds op die velden spelen wordt. En ja, mijn prutte plezier en een prutte fanatisme wordt er nog steeds op spelen. Maar we zijn weer op zoek naar een orensport. Alinde, hoe bist je? Ja, Jelmer, hier zit ik weer bij een orensport. Toen heeft ze toen tennistalent, maar we hebben hier een echt talentje. Hè? Dit is uw talent van de dag, Sjoukje Hoekstra. En wat doe je over sport? Ik doe klokkenlieden. Nou, klokkenliedje, daar heb ik nog nooit van jet. Maar dat moeten we maar even in uw filmpje zien. We zijn hier op de klokkenstoel in Aarten-Janne. Wij samen in de wedstrijd Sint-Thomas-Leiden begint. Meisken, opgelet, de wedstrijd Sint-Thomas-Leiden, jongetje 22, begint nou direct. Wordt de bijleider naar de grote klok te gaan. En de eerste deelnemster, Liesbeth Kramer, kent naar de lietse klok. Ja, maar. Doeren, waarom ben je hem zo grutst op deze klok? Nou, dit is het eerste plak op de rood waar nog wedstrijden gehouden worden voor de jeugd. Wij proberen ze intact te houden. En ja, dat moet je in stand houden. Hoor. De boze geest moet even verjagen worden, zodat we alle mensen, de boeren en nacht goed sliepen kennen. Dus, en daarom ben ik mij trots op de klokken. Want wat is er nou zo bijzonder aan deze klokkenstoel? Dit is de eerste klok waar ik echt mooi fjouwer kon leren kennen. En wat ik jeugd, maar fysieke, die net heel door sterk binnen, dat die ik nog knap in de balans horen kennen. Ja, meisjes, de wedstrijd gaat nog terug. De tweede deelnemer kan naar voren komen. Debutant Rick Hoekstra moet nog een protte leren dat ik net vol oefenen. En de bijleider wordt die direct weer even heen en In de oorlog waren toen nog gewoon trollet. Er waren in het begin wel trollet, maar de Duitsers die hebben in jongetje 43 hebben ze de klok eruit hellen. En ja, die ben omgesloten. En toen ben in jongetje 40 binnen de klok waarom kwam, ja, die bent er het hele dwarp zeg maar bijeengebracht. Ja. Want waarom worden de klokken anno nu nog steeds led? Om de jeugd te stimuleren om terug te gaan met klokken. En daarom is het echt een wedstrijd begonnen. In jongetje 67, die is nog dik 4 uur in de gang. En het werkt prima. Er komt steeds meer jeugd. Nou meisjes, dit weer de wedstrijd. De deelnemers hebben al even let. Wij gaan nog even naar de jury even zien wat zij als prijswinners tevoorschijn hebben. Dus ik ga maar even naar de jury.
Jury, ben je hem eruit? Ja, voorzitter. We hebben de punten bij man. Nou. En Liesbeth Kramer had het won met 40 punten. Liesbeth Kramer heeft de eerste prijs won met zo'n 40 punten. Nou Liesbeth, van harte gefeliciteerd met de eerste prijs. Bedankt. Wisselklok. Nog 2 keer en de meisje hem horen. Nog. Tweede is trouwens worden Rick Hoekstra en treden door wie Jetse van Gam. Leren, dat kan je nog steeds leren. We leren elk jaar van 21 tot 31 december. De wedstrijd is dit jaar op 29 december. Iedereen van harte welkom. En wie het leren wil, we leren het hem graag. Dat is dus klokkenliedje. Dat hij hem kijk uitgebreid kent in uw filmpje. Maar we hebben hier ook nog een van de jeugd van een klokkenliedje. Sjoukje, wat vind je er nou zo leuk aan? Het is een hele oude traditie en dat maakt het zo mooi. Kan je het even in het kwart uitlezen hoe dat je gaat? Want we hebben hier een heel mooi voorbeeld staan. Ja, nou, zo, dit is een klokkenstoel. Dit is een grote klok en dit is een lietse klok. En eerst met die grote klok en dan komt die lietse klok erachteraan. Dan valt deze naar achteren en valt die zo naar achteren. En dat is de bedoeling dat er dan een ritme komt en dat nemen ze de fjouwenkantenslag. De fjouwenkantenslag. Dat moest dus dwan bij een wedstrijd. Ja, dat is de bedoeling. Oké. En heb ik alles prijzen won? Ja, ik had 3 meiden en ik had 3 prijzen won. Nou, super. Een echt talent. En wie jureert dat dan? Hoe gaat dat? Er zijn 5 juryleden en die zitten in een kate en die luisteren naar het klokkenlieden. En die kennen dus niks zien? Nee, die kennen niks zien en die luisteren alleen maar. Oké, dat is wel heel bijzonder. Maar Jelmer, nou heb ik nou een vraag aan jou. Hoe ging dat vroeger eigenlijk met die scheidsrechters? Want Sint-Wurg gaat het wel heel hoors, denk ik. Ja, daar ben ik eigenlijk ook wel benieuwd naar hoe het vroeger ging. Sint-Wurg heeft natuurlijk prutte gedoe om de scheidsrechters. En ja, soms is er wel eens maar een stuk of 6 scheidsrechters aan de kant van het veld. En ja, wat die er eigenlijk al in doen, soms weet je het eigenlijk net. Nou, en als er dan wat vreemds gebeurt, ja, Sint-Wurg heeft het zelfs al oer camera's op het doellijn. Nou, ik ben wel eens benieuwd hoe het met die scheidsrechters eigenlijk vroeger kon. Kun je er wat over vertellen? Zeker kan ik er wat over vertellen, Albert. Vroeger gebeurde er ook wel wat met een scheidsrechter, ja? Want het is net zo dat het nog alleen maar wat 5, 7, ik was op een scheidsrechter weer alleen nog jood aan de dag. Werd alles uitvergroten via de televisie en alles. Dus maar dat wie vroeger net zag, maar wij zijn ik was in de man, wat doe je nog? Maar hij moest het alleen eens. Ja, maar het gaat nog wat sneller en nog hij over de televisie en dat werd uitvergroten. Maar als je nou echt wat weten was, hoe het met de scheidsrechters ging vroeger, het andere is daar dan wel een heel mooi verhaaltje hoor. Nou, daar ben ik wel benieuwd naar. Ja, ik weet ook wel iets van scheidsrechters. Toen wij bij het eerste net goed genoeg meer winnen, toen moesten wij naar het 5e dag. Dat is meestal bij alle sportverenigingen zo. Dat je een leger elftal ingingen. Maar wij konden nou wel voetballen, dus we wonnen met 18-0, 20-0, 22-0. Op lijst begon het ik al te vervelen. En zo moesten we een keer over het jonger. En daar moesten we in een ploeg voetballen. En dan waren we een heel uur aan de gang. En we stonden ook maar 6 of 7-0 voor. Toen fluitte de scheidsrechter. Hij zei, wat nou, we gaan over training. Ja, hij zei, jongens, kom eens. Nou, wij allebei. Maar hij zei, het is wat, ik ga zo'n zeer voet. Ik kan net meer herinneren, dat het spijt me wel, maar ik moet ophouden, want ik kan net een stap meer meidje. Nou, dat is ik wat, want ja, wij een jaar horen voetballen en dan ophouden. Dat, nou, wij praten, nou, en toen kwamen we tot het besluit dat we een stoel uit het kantinehelizoen en dan zou de scheidsrechter op een middenstip op een stoel zetten. En dan zou die fluitje. En hij zei, dat wil ik wel, want dat leek hem ik wel wat, dat weer nooit het vertoond. Dus wij naar de kantine toe een stoel, maar ja, dat misleidde, want er was een man aan de kant en die zei, ik had vroeger ik wel fluiten, ik wil hem nou wel fluitje. En wij vonden dat wel zo erg. Dat ging net dat is mijn verhaal dus voor een scheidsrechter. Dat ging dus net ro. Nee, dat ging net jammer. Ja. Alinde, hoe vier bist je? Heeft je wel een andere spot van? Ja, ik zit hier wel mooi bij de jeugd en Jim zit er wel mooi bij die man. Maar ik vind eigenlijk dat sport wel echt wat voor de band is. Dat just Rick in Art en Nijvianne. We hebben onwijs volle jeugdverenigingen. En daar geven we nou ook wat van. Chef, van mij is even lekker actief bezig, of net? Kom er maar even bij. Precies. Wat is je naam? Ik ben Mandy. Ik ben Loes. Nou, ga maar van start met zet u daarin. Wij doen een spel. Het is 10 mei, 1929. Dit is aflevering 8 van Zet uit Ein.
Joet strieden de sporters van oud en Nijvian het Tjimmekoor. Vraag 1, jongens en famkes. Wat betekent Udiras? Antwoord 1. Udiras is een beroemde Griekse sportheld van vroeger. Antwoord 2. Udiras is een oukwatting van U's doel is roppen om sport. Of antwoord 3. Udiras is een oukwatting van U's dwarp is riek aan sport. Binnen je hem kleer? Zet uit ein! En ja, de ben hebben een plakje kozen. Het juiste antwoord is antwoord 3. Je mag hier komen om een bal te pakken, de band die het antwoord 3 staan. Pak een bal en doe je hem in een bakje van je sport. En dan mag je weer klaar staan voor de volgende vraag. Vraag 2 is, het plan is om over 40 jaar een sportcomplex te bouwen in Oud-en-Nijvianne. In welke jaar zal dit denk je hem 4 wezen? Zou dat wezen in 2012, in 2013 of in 2014? Binnen je hem klaar? Zet uit ein! En het juiste antwoord is antwoord 2. In 2013. Je mag een ballen pakken en weer in je boksen doen, die bij antwoord 2 stonden. Dan geven wij nu al op naar de derde en laatste vraag. Iedereen weer klaar? Hier komt de vraag. Hoeveel leden zal Udiras in 2013 ongeveer ha? Is dat antwoord 1 600, antwoord 2 900 of antwoord 3 300? Binnen je hem klaar? Zet uit ein! Het juiste antwoord is antwoord 1. Ongeveer 600 leden. Je mag een bal pakken bij nummer 1 en doch hem in de box. Dan zullen wij dan even tellen wat dit speltje won het. En ja, ik zeg het al, het is de afdeling korfbal die dit jaar won het. Ben van de korfbal, je mag hier komen voor een prijsje. Alsjeblieft. Hartstikke fijn dat je mij die in ha. Doe mij eens voor je pakken, ja weer. Dit wie zet uit eind voor deze week. Bedankt voor het zien en graag tot orenwieken. Goed. Dan ben je wel weer haast aan het eind. Deze stok moet nodig weer terug in de tijd. Dus ja, hij moet samen weer verder. Ja, Jelme, we hebben hier heel wat show van de sport in Joontje Zandigheid nu nou. Maar die stok die mij echt wel weer verder. Morgen gaat er weer verder in de tijd. We willen iedereen graag bedanken die hier aanwezig was en die thuis het show. En we hopen dat je een goed beeld hebt gekregen van de sport in Oude en Nijvianne. Maar hoe dat in de toekomst gaat, dat zul je hem de komende dagen. Ik wil iedereen en ik nog bedanken. De man aan de tafel, ik. Hartstikke mooi dat ze er wien. Dan gaat de stok nou verder. De stok gaat verder. Het fanatisme en de sportiviteit bloedt. Maar we gaan zien morgen weer even hoe vier het is. Dan sluiten we bij de boerenkapel van de Vrije Fries.